Dit is Meer Magazine op Meer Radio. Zoals elke week bellen wij met burgemeester Schuurmans. Het gaat natuurlijk over het coronavirus. Sinds enkele weken is Nederland in de greep van het coronavirus. En heeft het ons dagelijks leven een nieuwe dynamiek gegeven. Er wordt gesproken over de anderhalve meter economie en het nieuwe normaal. Althans, als vanaf 28 april de maatregelen iets versoepeld worden. Want anders blijven we nog steeds in de intelligente lockdown. In Meer Magazine besteden wij elke zondag ruim aandacht aan dit onderwerp. En praten we daarover met mevrouw Marianne Schuurmans. Zij is burgemeester van Haarlemmermeer, maar daarnaast ook voorzitter van de veiligheidsregio in Kennemerland. Mevrouw Schuurmans, goedemiddag. Goedemiddag. Ja, iets vertraging, maar we hebben elkaar gelukkig inmiddels aan de lijn. Dat is heel fijn. Mooi. Laten we allereerst even terugblikken op het paasweekend. Daar werd vooraf toch met enig vrezen naar gekeken vanwege de verwachte drukte en het mooie weer. Hoe is dat gegaan uiteindelijk? Nou, eigenlijk kijken we heel goed terug. Het is vrij rustig gelopen. Alle stranden waren heel rustig. In onze eigen gemeente is het heel erg goed gelopen. Ook bij de boulevards, de meubelboulevards, is het goed gegaan. En het enige waar we even hebben moeten ingrijpen is in Spaarnwoude, recreatiegebied. Dat werd op een gegeven moment te druk. En voor de rest hebben we geen klagen. Heeft iedereen zich erg goed aan de afspraken gehouden? Nou, dat is heel fijn om te horen. In de Bollenspreek, daar nam uw collega, de burgemeester van Hillegom, Arie van Erk, zelf ook wat tussen aanhalingstekens handhaving voor zijn rekening door wandelaars uit de Bollenvelden weg te sturen. Bent u hier in Haarlemmermeer ook in zo'n situatie terechtgekomen? Nee, want we hebben hele goede mensen die handhaven. Wat ik vooral doe is bij u, in uw vraaggesprek, iedere week en in filmpjes en overal waar ik maar kan schrijven op social media, geef ik aan wat de regels zijn. En nou zijn er allerlei mensen die ons heel goed ondersteunen om dat te handhaven. Dus doe dat niet zelf. Nee. Dat begrijp ik. Maar toch dat het in Hillegom nodig bleek te zijn, geeft toch aan dat er nog steeds een groep mensen is die denkt, het valt allemaal wel mee. Hoe kijkt u daar in Haarlemmermeer naar? Worden de regels hier beter nageleefd? Eigenlijk gaat het heel erg goed. Je ziet dat iedereen ontzettend veel waarde hecht aan die anderhalf meter afstand. Ik was gisteren even in de winkel en dan zie je dat iedereen echt om elkaar heen loopt. Er zijn enkele uitzonderingen na. Maar ik zie ook dat mensen elkaar daarop aanspreken. Dus ik vind dat heel goed gaan. Als er dan een groep is die het moeilijk vindt, dan is dat met name de jeugd, de jongeren. En dat snap ik ook, dat zeg ik iedere week in uw uitzending, dat ik daar begrip voor heb. Zeker omdat ze zelf het gevoel hebben dat het hen niet zo raakt. En het lijkt ook dat het bij jongeren minder ziek worden. Maar goed, er zijn jongeren die onderliggende klachten hebben. En die worden er wel ziek van en komen zelfs eraan te overlijden. Dus je moet voor elkaar toch rekening blijven houden. En wat jongeren vaak niet realiseren is dat ze het ook mee naar huis nemen. En dat er allerlei huisgenoten kunnen zijn die het van hen kunnen krijgen. Dus ook jongeren blijven vragen, blijf zoveel mogelijk binnen. Ik moet wel zeggen dat we als burgemeesters nu wel aan de minister gaan vragen deze week om bij het opnieuw bekijken van de maatregelen toch te kijken of we iets kunnen doen om de jongeren wat meer lucht te geven. Al was het maar om weer een keer te kunnen gaan sporten of zo. Maar dat moet de minister bekijken samen met het RIVM. Want die kan aangeven of dat verantwoord is. Ja, vorige week deed u eigenlijk al een soort gelijke oproep aan jongeren om toch echt binnen te blijven en dat het ook voor hen speelt. Inmiddels zijn er toch wel wat boetes uitgedeeld. Ziet u al een verandering of blijft het lastig om hen te bereiken? Het is heel lastig, vooral omdat de berichten nu positief zijn. Dat wil zeggen minder negatief als het gaat over het aantal mensen wat wordt opgenomen met het virus. En dan lijkt het net alsof het heel goed gaat. Dat is ook alleen maar omdat wij binnen blijven en ons aan de afspraken houden. Op het moment dat dat over is, komt het even hard weer terug. Het is niet voorbij, het is er, het blijft bij ons. En we zullen dus continu op onze hoede moeten blijven. Dat geldt ook met name voor de jeugd. Ja. Die boetes hebben we uitgekeerd. Je zag dat jongeren bij elkaar kruipen, feestjes, barbecues. Ja, en Koningsdag komt eraan en het wordt een hele spannende tijd. Want juist dan hebben we de neiging, ook vooral de jeugd,
om bij elkaar te gaan staan en zitten en leuke feesten te vieren. Dit jaar is Koningsdag, Woningsdag, geloof ik, hè, dat ze het hebben genoemd. En dat geldt dus ook voor de jeugd. Ja, ja, ja. Een andere plek waar het toch nog niet helemaal goed ging was de Business Class Lounge op Schiphol. Daar werden toch nog maaltijden aangeboden. Hoe is daarop gehandeld? Ja, die maaltijden die werden in buffetvorm aangeboden. Dat kan echt niet. Je kan wel een maaltijd afhalen en dat geldt ook in de lounge. We hebben toen meteen ingegrepen toen we het hoorden. Goed gesprek gehad met Schiphol en die zich zeer bewust van hun verantwoordelijkheid. Dus die hebben daar ook op geacteerd. Ja, nou gelukkig. En momenteel mogen winkels en markten open blijven, mits zij maatregelen nemen zoals het 1,5 meter afstand houden en de grotere afstand tussen de kramen. En de overheid die wil nu dat alle sectoren met plannen komen hoe zij die 1,5 meter economie gaan vormgeven voor ze weer open mogen. En dat wordt beoordeeld door een commissie. Dat klinkt strenger dan gewoon maatregelen nemen. Moet bijvoorbeeld de marktsector nu alsnog ook zo'n plan op gebied van hygiëne, afstand houden en gedragsbeïnvloeding gaan indienen? Nou, hoe het precies uit gaat pakken, daar gaan we de komende weken naar kijken. Wij zijn al bezig om als regio's allerlei scenario's uit te werken. Je kunt je voorstellen, markten zijn verboden. Onder de huidige noodverordening kunnen er geen markten zijn. Maar we hebben met elkaar gezegd, markten zijn belangrijk. Eerste levensbehoeften. En markten kun je zo inrichten dat ze wel verantwoord zijn. En als ze dat doen, krijgen ze een ontheffing. Dus de markten die wij hebben in onze gemeente, die hebben afstand genomen, hygiënische maatregelen, worden daarop gecontroleerd en vallen dan onder een ontheffing. Nou, je kunt je voorstellen dat met de regeling die we nu hebben, dat ons gevraagd wordt als veiligheidsregio's, kijk, als we dat nu op de supermarkten doen, of bedrijven, winkels zich houden aan die nieuwe regels, dat goed implementeren. En als ze dat doen, dat ze dan ook een ontheffing krijgen. Zoiets kan ik me voorstellen. Maar hoe dat precies gaat, dat gaan we met elkaar de komende weken uitzoeken. Dat gaat niet snel, want iedereen heeft nou het gevoel dat alles weer open gaat. Dat zal echt in stappen gaan. En er zullen ook best wel spannende dingen zijn, zoals het openbaar vervoer en het strand en dat soort plekken. Waar we echt na moeten denken, hoe gaan we het nu zo doen dat we komend jaar, want daar hebben we het minstens over, het zo inrichten dat mensen wel naar buiten kunnen, maar wel veilig zijn. Ja, dan is er in Haarlem een test drive-in opengesteld voor zorgmedewerkers in Kennemerland om zich te laten testen op mogelijke besmettingen. Ja, daar hebben we het vorige week al eventjes over gehad. Merken we daar nu al resultaten van, als in dat zorgmedewerkers misschien meer gerust zijn en dat ze weer met een prettiger gevoel met hun werk bezig zijn? Ja, het is heel belangrijk. Ik ga aanstaande woensdag een bezoek brengen aan die teststraat. Inmiddels zijn daar zo'n 464 mensen getest, waarvan nu zo'n 32 mensen positief blijken te zijn. Er moeten nog wat uitslagen binnenkomen. Dus dan zie je dat het eigenlijk nog wel meevalt, gelukkig, in onze regio. Maar het is wel ontzettend belangrijk dat mensen die in de zorg zitten, dat die zeker weten dat ze niet zomaar een verkoudheid hebben, maar corona. Of zoals nu, we zitten in het hooikoortseizoen. Dan zie je dat mensen last hebben van pollen. En dan is het ook belangrijk als je in de zorg weet, moet ik nu thuis blijven omdat ik corona heb en mijn cliënten aan kan steken? Of heb ik inderdaad hooikoorts of ben ik verkouden? Dus het is een ideale manier om ervoor te zorgen dat mensen veilig aan het werk kunnen. Ja, dat lijkt me heel belangrijk. Nou is het wel zo dat in andere zorginstellingen zoals verpleeghuizen er een tekort is aan beschermingsmiddelen. Kan de gemeente of de veiligheidsregio daar nog iets in doen? Nou ja, de veiligheidsregio gaat met name over de noodverordening en het ondersteunen en het handhaven. Naast de veiligheidsregio hebben we ook nog een ROAS. Dat is een regionaal orgaan acute zorg. Die heb je in heel Nederland. En wij hebben dat in Noord-Holland, Flevoland samen. En daar zorgen ze ervoor dat al die instellingen, dus verzorgings-, verplegingsinstellen en thuiszorg, terecht kunnen om een aanvraag te dienen voor die persoonlijke beschermingsmiddelen. En dan worden er afspraken gemaakt voor een goede verdeling. En het mooie is dat wij in Noord-Holland, Flevoland,
al veel eerder afspraken hebben gemaakt om goede verdelingen te maken in van die hulpmiddelen in onze regio. En de minister zegt, eigenlijk is dat een goed voorbeeld van hoe het in de rest van Nederland zou moeten. Dus in principe doen wij het hier al goed. Maar ja, er is wel een tekort aan beschermingsmiddelen. Er wordt nu vanuit de minister wordt er een bestelpunt opgestart, waarin instellingen rechtstreeks hun bestellingen kunnen gaan plaatsen. En eigenlijk hoop ik, nu ook de druk van de ziekenhuizen wat minder wordt en er meer geproduceerd wordt, dat we daarmee vooral die beschermingsmiddelen in die verpleegtehuizen, in die verzorgingshuizen kunnen brengen, zodat ook daar een veilige woon- en werkomgeving ontstaat. Ja, en u zegt, wij waren er al relatief vroeg bij hier in de regio om daar goede afspraken over te maken. Betekent dat daardoor de nood ook minder hoog is? Nou, de afspraken waren gemaakt over de verdeling. Dat had vooral te maken met het feit dat wij een paar plekken in onze regio hadden, waar we zagen dat met name verpleegtehuizen ernstig waren getroffen. En dat heeft ertoe geleid dat er al eerder een verdeling is gemaakt van hulpmiddelen. Ik zeg nog steeds niet, er is een tekort. Hè? Er was een tekort, er is een tekort, dus het is nog steeds niet ideaal. Maar we hopen eigenlijk nu, doordat die teststraat er is gekomen, zodat we ook echt mensen die corona hebben niet naar hun werk laten gaan, zodat zij niemand aan kunnen steken. En door meer materiaal beschikbaar te krijgen, dat ook wij nu straks een gesloten omgeving ook in de zorginstellingen kunnen realiseren. Ja, nou goed dat daar aan gewerkt wordt. En dan gaan we even naar de cijfers hier in Haarlemmeer op dit moment. Er zijn nu volgens het RIVM officieel 176 bekende besmettingen in Haarlemmeer. Daarvan zijn er helaas 16 mensen overleden. Gisteren is nog iemand bijgekomen. Wat kunnen wij opmaken uit deze cijfers? Nou ja, het probleem is met de cijfers dat ze nogal fluctueren. Het lijkt op zich beter te gaan in heel Nederland als het gaat over het aantal mensen wat opgenomen wordt en het aantal mensen wat sterft. Dat is nog steeds heel veel, maar wordt wel minder. En dat betekent dat we in principe zien dat de maatregelen werken. Wat ik altijd zo lastig vind, hè, wij praten samen over cijfers, dat doen we ook op de televisie, hè, omdat we graag willen zien dat al die inspanningen die we met elkaar moeten leveren door binnen te moeten blijven en onze ouderen niet te kunnen bezoeken, nou ja, niet al die dingen die we nu moeten doen, dan willen we ook graag zien dat het werkt. Maar als je dan praat over die cijfers, dan heb je het niet over al die mensen die erachter zitten, die hun geliefde kwijtraken, die geen afscheid hebben kunnen nemen en die zelfs nu met het begraven of cremeren nog heel beperkt afscheid kunnen nemen. Dus daar zit wel elke overledene, gisteren is er weer een in Haarlemmermeer bijgekomen, daar zit natuurlijk heel veel persoonlijk drama achter. Dus dat wou ik nog maar even benadrukken. Ja. Want die cijfers die klinken zo koud. Maar als je alleen naar de cijfers kijkt, dan zie je gelukkig wel dat wat we met elkaar moeten opbrengen, dat wel effect heeft. Ja, maar goed, elke dode die valt is er natuurlijk gewoon één te veel. Dat blijft nog steeds is zo. Is heel verdrietig. Ja, heel verdrietig. Ja. Als we naar die cijfers kijken, dan zien we dat met name ouderen, voor mij tussen de 80 en de 90 jaar, daar zit het grootste risico. Voor hen zijn de maatregelen ook het verstgaand. Het kan ook zorgen voor bijvoorbeeld vereenzaming, doordat mensen nog minder mensen zien in hun eigen omgeving. Doet de gemeente ook iets om dat soort verborgen leed een beetje tegen te gaan? Ja, dat is wel de grote uitdaging, hè, want het is heel triest dat ouderen zo lang alleen moeten zitten. We zien wel heel veel mooie initiatieven ontstaan om hen tegemoet te komen. Zeker als ze in verpleegtehuizen zitten, want die zijn natuurlijk al een tijd helemaal afgesloten. Maar dan zie je dat er van alles wordt georganiseerd, van muziek en bloemen en nou ja, allerlei hele spontane acties. Wij zorgen in ieder geval met onze partners dat we zoveel mogelijk contact hebben met senioren. Ik zal dus een mooi initiatief noemen vanuit de veiligheidsregio. Daar zit ook de brandweer bij, de professionele brandweer. En die hebben de afgelopen weken, want die zijn 24 uur per dag
aanwezig. Hè? En die moeten meteen als er brand is in actie komen. Maar ze zitten dan wel in de kazerne en die hebben die tijd die ze dan niet hoeven te blussen, besteed om zoveel mogelijk senioren te bellen die thuis wonen en te vragen hoe het met hen is en zo op te halen van kunnen we nog iets doen om deze mensen te helpen? Of merken we dat ze het heel zwaar gaan krijgen? En wat moeten we dan doen? Dus ik denk wel dat er mooie initiatieven zijn om die mensen te ondersteunen. Want het zijn zware tijden. Ja, nou ja, heel mooi dat dit soort dingen gebeuren. Dan nog even naar de gemeenteraad. Afgelopen donderdag was de eerste digitale raadsvergadering. Hoe is die verlopen? Ja, goed. Het is best spannend, hè, zo'n raadsvergadering via de digitale manier. Omdat je merkt dat niet iedereen een goede internetverbinding heeft. En soms vallen mensen weg of zijn ze wat moeilijk te verstaan. En met stemmen is het heel lastig, want mensen moeten duidelijk zichtbaar voor of tegen stemmen. Dus het kost veel meer tijd. Maar het belangrijkste is dat de gemeenteraad, gewoon de democratische taak die ze hebben en ook de controle die ze uit moeten voeren, oefenen op onze uitvoering, dat ze die nu weer kunnen doen. En daar gaat het om. Ja, u zegt al, mensen moeten duidelijk zichtbaar voor of tegen stemmen. Maar soms werkt de verbinding niet bij iedereen even goed. Levert dat geen problemen op in hoe rechtsgeldig het bijvoorbeeld allemaal is? Ja, maar wat we per se doen is op het moment dat iemand stemt, moet hij zichtbaar zijn voor het publiek, voor ons, voor iedereen. En moet hij duidelijk ja of nee zeggen. En desnoods de duim omhoog en omlaag, beide. Dat we het kunnen zien en of horen, zodat die stem rechtsgeldig is. Ja. Nou moet ik zeggen dat de verschillen afgelopen donderdag zo groot waren dat het niet over 1 of 2 stemmen zou zijn gegaan. Dus het is allemaal goed verlopen. En het was ook goed te horen en te zien wat mensen stemden. Het gaat meer in het debat. Als je met elkaar debatteert en je loopt even naar een microfoon voor een interruptie, dan gaat dat wat soepeler dan wanneer je het officieel moet aanvragen en dat ik het woord moet geven. Dat loopt allemaal langzamer. Dus het debat is minder levendig. En dat is voor politici natuurlijk altijd heel lastig, hè, want dat is wel onderdeel van het politieke besluitvorming, dat er goed met elkaar wordt gepraat. Maar tegelijkertijd geeft het wel iedereen de mogelijkheid om deel te nemen, ook als ze zelf verkouden zijn of zieke familieleden hebben. En het is ook het voorbeeld wat we met elkaar moeten geven, want iedereen moet thuis vergaderen en dat doen wij ook. Dus ik denk dat de raad onder de omstandigheden, ze willen natuurlijk zo snel mogelijk weer bij elkaar komen, maar onder deze omstandigheden is het digitale weg de beste. Ja, en dat lijkt me een heel goed voorbeeld van hoe ook de gemeente er gewoon voor zorgt dat in deze gekke tijd belangrijke processen doorlopen. Mevrouw Marianne Schuurmans, we moeten het hier helaas eventjes bij laten voor deze week. Hartelijk dank voor uw toelichting en ik wens u nog een heel fijne zondag. Graag gedaan, u ook. Fijne zondag. Meer nieuws, meer muziek. Haarlemmermeer. Meer radio.